Hoi, ik ben Jeroen. Welkom bij Sparks bij Vinofon. Een serie waarin ik je meeneem in mensen die de wijnwereld een stukje mooier maken. En vandaag heb ik bij me Rutger van de welbekende podcast Robuust. De wijnpodcast van Nederland, zoals ze zelf altijd leuk zeggen. En eigenaar, maar dat gaan we zo horen, van de wijnwinkel, wijnketen, Wijnadvies. Rutger, hartstikke leuk dat je tijd hebt. Ja, hier maak ik heel graag tijd voor. Ik vind het gezellig. Mooie initiatieven. En volgens mij zit ik in een illustre rijtje inmiddels van voorgaande gasten bij jou. Dus ik vind het eigenlijk bijna een eer. Nou, dat is leuk om te horen. Maar voor de mensen die jou nog niet kennen, kan ik me niet voorstellen, maar goed, je weet het maar nooit. Kun je jezelf kort voorstellen en wat je doet? Want klopt het allemaal wat ik zeg? Ja, klopt allemaal. Met name dat het de wijnpodcast van Nederland is. Ik ben Rutger Siersma. Ik ben al sinds mijn 15e werkzaam in de wijnwereld. Ooit bij een hele klassieke wijnwinkel begonnen, maar op mijn 26e snel voor mezelf begonnen met wijnadvies.nl. Een in mijn beleving een hele mooie wijnwebsite. Die landelijk opereert. Bij Perswijn wel eens een mysterieuze prijs gewonnen. De op één na beste wijnwebwinkel van Nederland. We profileren ons een beetje als het meest multimediale wijnbedrijf van Nederland. Iedereen verkoopt wijn. Je kan overal wijn kopen. Op elke straathoek, overal op internet. Maar wij willen heel graag het verhaal vertellen achter de wijn. Waarom is die wijn zo speciaal? Wat maakt de persoon die wijn maakt zo speciaal? En dat doen we dus via een podcast, wekelijks. Elke donderdagochtend. Dat is heel nieuw, want daar kwam elke vrijdagochtend. Maar een tactische move in podcastwereld. Vanaf nu elke donderdagochtend komt u online. Wekelijks. 30 minuten praten. Dat doe ik samen met Jorg en Arjan, die bij mij werken. En dan praten we over alles wat met wijn te maken heeft. En we discussiëren wat. En we zijn niet... hoe moet je dat zeggen? Niet commercieel bezig. We praten over wijn alsof het liefde is. We noemen het ook robuust. Want mijn bedrijf heet Siersma Wijnadvies. We hadden het ook de podcast Siersma Wijnadvies kunnen noemen. Maar we noemen het bewust robuust. Omdat dat, vind ik leuker om te kunnen zeggen wat ik ook zelf echt vind. Daarnaast maken we documentaires op YouTube. En dat is superleuk om te doen. Daar hebben we wel een kanaal wat Wijnadvies heet. Maar we gaan wel echt met open vizier door Frankrijk. En we hebben onlangs een serie gemaakt in Nederland. Of we misschien onze eigen wijngaard kunnen beginnen. En die zijn we een klein beetje begonnen. Het is heel breed. En ik denk dat ik nog lang niet alles heb opgenoemd. Ja, heel interessant. Ja, ik zag jullie laatst pluteren in het Twente. Heel erg koud. Ja. Helemaal verkleumd. Snoeien. En toen was het, we krijgen een rotklusje. Maar ja, dat hoort er ook bij. Ja, een heel interessant klusje. We zijn nu eigenlijk begonnen met de opnames van seizoen 2. Seizoen 1 staat helemaal op YouTube. Daarin zijn we gaan kijken van kunnen we onze eigen wijngaard beginnen in het Gooi. En die vraag hebben we eigenlijk beantwoord met nee. Want we kunnen het waarschijnlijk wel, maar we willen het eigenlijk niet. We willen het wel, maar ons verstand zegt dat het beter is om niet te doen. Want een wijngaard, dat is echt ontzettend veel werk. Je moet wekelijks door die wijngaard heen. En dat is gebleken. We hebben nu een deal gemaakt met een Twente wijn, Hof van Twente. En we mogen 2 stukjes wijngaard leasen. 1 jonge aanplant. Dat gaan we in mei aanplanten. Hebben we net bodemonderzoek voor gedaan. En een stukje wat al 5 jaar oud is, Sauvignon Cru. En dat moest gesnoeid worden nu. Ja, dan kom je erachter, een rotklusje. Het is inderdaad in die temperaturen niet ideaal, maar wel heel leerzaam. En iets wat ik niet wist, het snoeien is meer werk dan het uiteindelijk plukken. Oh, dat is wel interessant gegeven. Het snoeien is meer werk dan het plukken. Nou. Ja, en ook misschien wel belangrijk. Als je niet gaat plukken, komt het ook niet goed. Maar de techniek van het snoeien, dat je goed gaat tellen hoeveel ogen je wil overhouden. Het later het invlechten van de druiven. Je gaat echt de ranken masseren, bijna een beetje breken. En door de ijzerdraden heen
vouwen. Ja, dat is ontzettend leuk. Heel interessant. En wat ik me afvroeg is, jullie zijn dus bezig met eigen wijn, maar welke trends zie jij nu, of zien jullie nu? Want jullie hebben dus een webshop, maar ook een fysieke winkel. Wat voor trends merk je nu waar mensen behoefte aan hebben? Wat je merkt, hebben we 2 fysieke winkels in Baren en in Huizen. En het moeilijke vind ik altijd wel, er zijn zoveel mensen met iedere hun eigen wensen, dat er niet één ding geplakt kan worden op waar mensen echt behoefte aan hebben. Maar het verhaal achter de wijn, dus ja, nu lijkt het wel preken voor eigen parochie, wordt steeds interessanter. Mensen vinden het gewoon heel erg leuk om het te weten waar die wijn vandaan komt. Waar je 10 jaar geleden en 5 jaar geleden, nou as we speak is 5 jaar geleden de coronatijd begonnen. Dat is in de wijnbusiness echt een enorm belangrijk punt geweest. De omzet vloog omhoog, maar ook de consumptie vloog omhoog. Nou, na die 5 jaar is er echt wel een tegenbeweging. Mensen zijn bewuster geworden van niet te veel drinken, maar wel wat drinken we nou. En dat mag ook iets uitdagends zijn. Dat mag iets spannends zijn. Iets niet van de geëikte, altijd een mooie woordspeling bij wijn, maar de geëikte paden. Een Chardonnay uit Amerika, ja, in het Gooi doet dat het altijd nog ontzettend goed. En ik moet zeggen, het Gooi waar ik zit met Baren en Huizen en online zijn we ook wel, vooral in die regio, heel actief. Doen de orange wines het nog niet zo heel erg goed. En de alcoholvrije wijnen verkopen we eigenlijk ook amper. Biologisch wel, biodynamisch, maar het moet niet te experimenteel zijn. Maar mensen willen wel weten, waar komt die wijn vandaan en wat maakt die wijn zo bijzonder? Ja, dus de trend van meer biologisch. Mensen zijn meer bewust van het feit wat ze drinken. Omdat ze dus ook het verhaal erachter willen horen. Dat zie je wel, maar alcoholvrij niet. En hoe zit het met alcoholvrije dranken? Je hebt alcoholvrij wijn, maar je hebt natuurlijk ook andere dranken. Mousserende thees, alcoholvrije spirits. Ja, ik moet heel eerlijk zijn, wij zijn daar helemaal niet op gefocust. Ik hou het heel erg in de gaten, eigenlijk altijd. En in de markt wordt er heel veel over gesproken. Er wordt ook in de pers geschreven dat het ontzettend groeit. We zagen een toename in december. En het beperkte assortiment wat we hebben, dat verkochten we wel beter. Maar onlangs is Dry January geweest. Daar hebben we echt amper alcoholvrije wijnen verkocht. En als ik naar mezelf kijk, de momenten dat ik eventjes geen wijn drink, zoek ik mijn heil in hele mooie alcoholvrije bieren. Omdat ik echt persoonlijk vind dat daar de kwaliteit gehaald wordt. En dat het echt bij alcoholvrije wijn nog altijd wel heel erg, ja, zoeken is naar een beetje houvast. En terwijl je dat houvast misschien ergens vindt, laat die balk weer los en dan bungel je weer ergens dat je denkt, nou ja, ik word hier niet blij van. Ik ga maar weer een kopje thee zetten. Ja, ik snap het. Ja, want dus het gooien was niet zo droog, kunnen we zeggen, in januari. Nee, dus ik kan dat wel eerlijk zeggen dat januari een bizar goede maand is geweest business-wise. Beter dan welke januari ooit. En dat was ik eigenlijk zeer over verbaasd, omdat ik dat niet helemaal van tevoren had durven voorspellen. Nou, interessante trend toch ook wel. En nou, je bent laatst ook bij de horecaven geweest en bij de Wine Professional. Heb ik tenminste gehoord bij jullie in de podcast. Ja. Robuust, de wijnpodcast van Nederland. Van Nederland. Staat ook in En de show België notes een linkje. Misschien ook wel. Ja. Maar wat voor trend zag je daar nu als het gaat over drinken, maar ook eten erbij? Dat je zegt, nou, dat had ik eigenlijk niet verwacht. En dat zie ik misschien wel in het Gooi, waar jullie dan gefocust zitten. En dat zie ik hier wel gaan gebeuren. Ja, je zag wel duidelijk veel promotie voor onbekende, opvallende, opkomende wijngebiedjes binnen Europa. En dan benoem ik eigenlijk vooral Oost-Europa toch nog steeds, waar aandacht voor was. Maar ook de gebiedjes die we niet zo vaak in de Nederlandse handel ziet. Er stond een hele mooie stand van Alta Adige bijvoorbeeld. Ja, dat zijn wel, denk ik, gebieden waar nog zoveel te ontdekken is. En prijs-kwaliteit gevonden kan worden. Duitsland stond er met een mooi assortiment. Kijk naar Rheinhessen.
Nou, Perswijn heeft er volgens mij afgelopen editie uitgebreid over geschreven. Rheinhessen is zo'n gebied wat ik al een paar jaar betitel als rising star in Europa. En hou die jongens daar in de gaten, want ze zijn echt met een stunt bezig ten opzichte van de beroemde gebieden in Frankrijk. Interessant. En als je het hebt over Alto Adige, dat is Noord-Italië, maar je benoemt ook Oost-Europa. Wat voor landen denk je dan en wat voor dingen zie je nu ook bij jou in de winkel meer terugkomen? Ja, ik denk dat als mensen uit de business naar ons gesprek luisteren, dat ze meteen aan een bepaalde wijn denken, die ook wel vaak in de podcast terugkwam. Een Roemeense wijn, de Kalushar. Nu spreek ik het volgens mij goed uit, maar dat is spotgoedkoop bulkwijn. Maar de kwaliteitswijnen uit Servië, Slovenië moet ik eigenlijk vooral zeggen, Slovenië. En de laatste podcast ging daarover, Georgië ook in de gaten. Want daar wordt ook steeds beter wijn gemaakt met de kennis uit het Westen. Eigenlijk natuurlijk heel tegenstrijdig. Het is ooit begonnen daar in Georgië. Maar ja, de kennis heeft zich wel ingehaald. En daar zijn ze tegenwoordig mee veel beter eigenlijk die kennis aan het toe-eigenen. En die kwaliteit stijgt enorm. Ik moet zeggen, Sussex, Zuid-Engeland, heb ik geproefd op de beurs. Jeetje, dat is toch ook wel echt heel erg gaaf. En je merkt ook de groei, dat hebben wij zelf ook gezien in 2024, van mousserende wijnen. De interesse daarin. En mensen durven ook gerust geld uit te geven. En kijken heel graag buiten de champagnestreek. En dat is dus wel heel uniek wat ik hoor. Dat, je zou denken, het Gooi, die wil alleen maar champagne. Maar die durven dus wel buiten de gebaande paden. Ja, zeker. Laat ik even meteen één groot misverstand en misschien een grote ballon klappen. Een illusie kapot trappen. Het Gooi is helemaal niet zo bijzonder als iedereen denkt hoor. Ze hebben een serie gemaakt, Gooise vrouwen. Het lijkt allemaal heel wat. Ze zijn dol op houtgerijpte Chardonnay, maar het liefste onder een tientje. Maar champagne wordt hier niet meer gedronken, zeker niet. Ze zijn vooral dol op goedkopere wijnen. Dus ik ben heel blij dat ik met mijn bedrijf landelijk ook kan functioneren. Want dan kan ik ook die mooie witte Bourgognes, Bordeaux, Spaanse wijnen verkopen. Maar in het Gooi zijn ze echt niet zich aan het bezatten met champagne. En wijn uit Nederland, verkoop je dat ook? Nou, zeker. Na mijn serie een zoektocht of ik mijn eigen wijngaard kan beginnen in Nederland, zijn we wijnen gaan opnemen uit Zeeland van wijndomein De Poe. Bruno, geweldig, echt fantastisch. De kleine schorren, nou, dat kost €20 in de winkel. En het is dubbel en dwars waard. Waar je misschien vroeger zei, je betaalt ietsje meer voor Nederlandse wijn, dat is gewoon niet meer zo. De Apostelhoeve, Wijndomein, Holset, dat zijn allemaal producenten die ik verkoop. Nou ja, we zijn nu zelf bezig met Twente wijn. Ik denk, als je nog in Nederland echt wil weten waar super bijzondere dingen aan het gebeuren zijn, dan is het in Twente. Want Mart, onze mentor, nou, die is zeer ambitieus. Net 26 lentes jong en die kan het wel. Daar gaan we de komende 50 jaar nog veel van horen. Dus ja, Nederland heeft een mega speciaal plekje. We verkopen het redelijk. Ik kan niet zeggen, de wijn uit Roemenië gaat altijd nog harder. En komt dat omdat de prijs-kwaliteitsverhouding anders ligt? Nee, prijs-kwaliteitsverhouding is spot on. Alleen de prijs, de Nederlander, er is maar een klein groepje zo gek om €20 uit te geven voor een fles wijn, helaas. En daar voel ik een enorme missie voor ons als wijnhandelaren. We moeten de mensen opvoeden. Koop nou gewoon die fles van 20 of €30. Daar zit zoveel meer in. En dat begint met kleine stapjes, hè. Want dus die fles Roemeense wijn van €6, ga de mensen maar eens opvoeden. Probeer maar eens een fles van €11. Dan ga je al veel en veel meer proeven. En reken het maar uit. Het kan niet anders. Want ja, die fles van €6... Ik denk dat de wijnboer 3 cent toe moet geven om die wijn op de markt te kunnen zetten. Ja, bizar is het inderdaad. En als je kijkt naar 2025, wat voor jaar denk je dat het gaat worden qua wijn?
Januari ja, belooft het heel goed. Het klimaat, dus of het een goed wijnjaar wordt, nou ja, dat kan je nooit zeggen. Dat vind ik altijd een klein beetje gelul ook. Want dat weten we niet. Kijk naar elk gebiedje op zich. Maar 2025 gaat nog meer het jaar worden van het bewust worden van wat gieten we eigenlijk in ons keeltje? Wat gaan we nou drinken? Wie heeft het gemaakt? En waarom is die wijn zo bijzonder? Mensen gaan echt gewoon veel meer interesse tonen in het product. Dat weet ik echt zeker. En ik ga er alles aan doen om dat ook te vertellen aan de mensen. Nou, dat vind ik een mooie oproep. Rutte, ik zou zeggen bedankt voor je tijd. Dit was weer een aflevering van Spark bij Vinofon. En tot de volgende keer. Netjes, hè?